alles wat we nou in de laatste 24 jaar opgebouwd hebben in deze winkel, dat is op, dat is weg. Eigenaar Mark Jousma zocht zijn levenswerk in coronatijd beetje voor beetje afbrokkelen. Als eigenaar van de Primera in de Westereen runt hij met vrouw en zoon de zaak. Maar zo'n corona is alles oors en is het vooral mentaal betierend zwier. Heel zwier. Vooral de eerste weken, dan had je iets van kop ervoor en we maken er met z'n allen wat van. Maar naarmate het langer het wordt, wordt het geestelijk natuurlijk ook steeds moeilijker om steeds maar weer de kop ervoor te houden. Dus de ene dag dan is het met mij de vrouw wat minder, de andere dag wordt het met mij wat minder. En dan probeer je elkaar een beetje weer op te peppen. Ja, en zo gaat het eigenlijk een beetje heen en weer. Er komen online nog wel wat bestellingen, maar het verschil is groot in het geval de winkel Iepenwijze zo. En dat frustreert bot, want als net essentiële winkel vliegt de klant nou gauw naar de borman als er zijn artikel net direct mij krijgt. We mochten net de andere producten erbij verkeerd. Dus als iemand bij ons komt om een postzegel, dan maken we net een pakje tabak bij verkeerd. Of wie mij net, als iemand om een pasfoto komt, een pak printerpapier mee aan, terwijl ze dat op dat moment nodig binnen. En wat mij dan het meest frustreert, is dat een supermarkt al die producten wel verkeerd mee en een pompstation met dat soort dingen en gewoon verkeerd. Want alles wat wie nou normaal gesproken verkeerd, dat wordt alle jaar extra verkocht in de supermarkt of in de pompstation of wat dan ook. Net sinds deze drege periode dwaat Jousma nog te dromen van betere tijden. Dan heb ik een ideaalbeeld voor me dat we gewoon weer normaal onze winkel hier maar kennen. Dat we de mondkapjes kwijt binnen, dat de schermen weer de winkel uit binnen en dat we gewoon mensen al weer een hele prutte willen hebben. Dat hoop ik.